Ja! Kijk, zoals u ziet, we gaan hetzelfde proberen wat iedereen probeert. Jimmy. Met een fles super. Vuile mafkees. Heb je open? Zatlap. Ja, dat weet ik nog een handje. Maar hoeveel moet je op een randje doen? Goed bovenhouden. Ja, ik pak hem wel. Wacht even, ik zeg wanneer je het kan. Zit er wel goed boven. Wacht even, trouwens. Trek hem eens naar jou toe, een beetje het viltje. Nog iets? Oh. 1, 2, ja. Fuck. Kom onder cola. Nou ja. Je hebt het verpest, lul. Naar binnen. Wegwezen jij. Oh, smoel.